Eigenlijk willen we elke Gentenaar handelingsperspectief geven, noemt dat dan. We willen graag al wie iets wil doen aan ecologische mistoestand, kan bij ons terecht en samen kunnen we daar iets mee doen. Dus op zich is die ecologische transitie, ja, dat is eigenlijk geen keuze niet meer. Het is van moeten nu. Maar dat moet wel sociaal ondersteund zijn om het mogelijk te maken. En op die manier, door ondersteuning van de stad, hebben we een heel groot draagvlak om dat op die manier mee te ondersteunen. Gents Milieufront is een vereniging van doeners. Doeners, mensen die verontwaardigd zijn en er iets aan willen doen. En dat is wat wij willen verenigen. Wij willen een platform zijn van doeners in Gent die ecologische verandering willen. Er is in Gent al zo een transformatie, een verandering naar sociale en een ecologische rechtvaardige samenleving. Eigenlijk wil die transitie graag versnellen. Want die transitie is er niet vanzelf gekomen en gaat ook niet vanzelf verder gaan. We moeten die proberen versnellen en proberen daarin dat aanjagen, het beleid daarin prikkelen om daarin verder te gaan. En dat samen te doen met onze duizenden leden, onze tientallen vrijwilligers, onze medewerkers, om samen daar iets aan te doen. We hopen dat we relevant zijn en denken we eigenlijk dat we relevanter worden met de jaren. Bijvoorbeeld, elk jaar geven we meer dan 2000 Oost-Vlamingen advies om duurzaam te renoveren. Of we leggen meer dan 500 geveltuintjes aan per jaar die de stad biodiverser maken, hittestress verminderen, de leefbaarheid van de stad verhogen. De geveltuinbrigade is een project van het Gents Milieufront. En wij leggen geveltuintjes aan, vooral bij particulieren thuis, maar ook af en toe een keer bij scholen of bij handelspanden of bij bedrijfsgebouwen. Sinds het ontstaan van de geveltuinbrigade hebben we nu ongeveer een 2000-tal geveltuintjes aangelegd. Dus het wordt echt wel heel visueel in het straatbeeld. Gent is echt wel een stad geworden met heel veel groene gevels. En groene gevels op zich is niet alleen visueel heel mooi, maar heeft ook wel een invloed op de gezondheid, op de lucht, op de biodiversiteit, CO2-zuivering en zo verder. Dus dat heeft echt wel veel positieve gevolgen. Het mooie aan Gent is dat het mee gezorgd heeft dat de blik van de samenleving op de stad 180 graden gedraaid is. Enkele decennia geleden was het idee dat steden een bron waren van vervuiling, dat daar de minste leefkwaliteit was, de zwaarste impact op de ecologie, op het milieu. En eigenlijk is die blik op de stad 180 graden gedraaid, onder meer door Gent met zijn beleid en zijn inwoners. Die ervoor gezorgd heeft dat Gent eigenlijk, dat steden eigenlijk ook een hoopvolle plek kunnen zijn. Een plek waar juist de inwoners juist de minste impact hebben op hun omgeving, op hun ecologie. Waar je gemakkelijk kunt leven zonder auto. Waar je aan duurzame voeding kunt geraken. En het mooie aan de stad is dat ze keuzes maken, stad Gent. Soms moedige keuzes, dat ze ecologisch belang waarderen. Ten opzichte van die veelheid van belangen waar ze mee moeten rekening houden. Maar ook mooi aan Gent is dat een breed middenveld is van organisaties, van inwoners die zich verenigen om dat beleid waar te maken. Want een stad kan wel keuzes maken en voorop proberen te lopen, maar de inwoners moeten meegaan, moeten die keuzes proberen waarmaken in de realiteit. We proberen dat via twee sporen te doen. Via het beleid aanjagen. Het logo van het GMF is een draak. En een draak heeft klauwen en spuwt vuur. En met die klauw willen wij zo de stadsbestuur kittelen of lichtjes krabben, wat ongemakkelijk maken, omdat ze het ecologisch belang hoog schatten en laten soms primeren op de andere belangen waar ze mee moeten rekening houden. We proberen dan zo echt dingen aan de kaak te stellen, maar tegelijk ook altijd wel positief mee te denken. En af en toe proberen we als een draak vuur spuwen, wat hardere actie. Het kan een bezwaarschrift zijn om dat beleid aan te jagen, maar evengoed niet alleen stadbestuur, maar evengoed bedrijven of andere organisaties of burgers. En tegelijk, dus naast het beleid aan jaar, proberen we ook echt onze achterban mee te krijgen. Niet alleen onze achterban, eigenlijk heel Gent mee te krijgen door workshops rond Zero Waste. Of door een workshop van zelf een fijnstofmeter bouwen, dat de mensen zich bewust worden van wat de kwaliteit is van de luchtkwaliteit, de fijnstofgehalte in de lucht in Gent. We zijn nu 25 jaar en hopen overbodig te zijn binnen 25 jaar dat de ecologische transitie volledig gelukt is. Maar totdat ze overbodig zijn, proberen we verder te werken en te groeien.